Het fietser Tristan Bangma wordt wereldkampioen bij het WK Paracycling in Emmen. Een verslag van Timo Jepkema. De jacht van Tristan Bangma op een gouden medaille met gestalte te krijgen op een haast zo'n heel kilometer lang parcours om het stadion van FC Emmen heen. Het hele jaar staat in teken hiervan, dus nu moet het gebeuren, inderdaad. Viel de benen? Goed, ja, voelt goed, zeker. Wanneer is die naar slagen? Ja, als we winnen, maar ja, je weet nooit hoe de koers verloopt, dus ja, we gaan het zien. Ja, deze weekend waren Tristan en zijn piloot Patrick Bos nog zanden op de tijdrit. En dat is net helemaal een optimale targeting voor een gouden race. We hadden er zin in. Hij staat er goed voor. Tijdrit een beetje minder dan dat ze hopen, maar van Joert ben ze heel erg nerveus om het heel goed te doen. Dan de koers, die zit om 10 uur uiteen en is op het liefskrum voor Tristan. Na een paar van deze kwatte, vlakke rondjes, maar een paar heuveltjes erin, skiert het kaf hem van het noord. 4 man voort, maar zijn twaan erbij. Ja, wel de 4 sterkste koppels voort. Dus heel wijs de race nou. Dus op dit stuit lijkt het goed. Dus wacht je. Het peloton werd stikkerrieden door het hege tempo van Tristan en Patrick. De concurrentie komt Joert overal bij, maar kan ik komen uit dezelfde hemden. Maar je betingst. Ja, in principe ben we ontkoersen rond de finale daar. Als hij bij de finale nog bijlkwander is, de laatste ronde nog bijlkwander, dan is het voor Patrick en Tristan. Maar rond die Tieta proberen ze nog heel tijd dat orenkoppel voor te komen, maar Patrick en Tristan ook. En dan gieren de spanningen terug het lief van Heid Kerst Bangma. Zit er goed bij, hè? Zit er heel goed bij. Het zit er nog ontspannen uit, dus ja, het lijkt het heel goed. Een roetje? Laatste ronde, ja. We hopen dat het op een sprint aankomt. Want dan? Ja, dan is het weer favoriet. We binnen dan daar om de laatste 50 meter voor de eindstreek. Tristan en Patrick komen als eerste door de bocht. En de bestuurders van de supertandem weten dan eens al dat de vrouwtitel haar net meer ontgaan kan. Want zij kunnen van het groepje het beste sprinten. Het is goud en de vrouwtitel voor Tristan en Patrick. Ongelooflijk. Die jongens die hebben er niet lang staan uit het werken en dan komt het eruit. Het is fantastisch. Ja, echt goed. Ik besef het nog niet echt, maar nee, ja, dit is echt ongelooflijk. En dat dit het eigen land, eigen publiek. En ja, nu zie ik mijn moeder en dan word ik zelf ook een beetje emotioneel van. Maar ja, het is echt bizar, echt bizar. Ja, trek een beetje bij, toch, Trin, voor een gouden medaille? Nee, zeker. Maar dat iedereen hier is en dat het zo, dat je toch bekende mensen hoort langs de kant. Je let er niet op, maar je hoort het toch en dat geeft toch iets extra's. En ja, dit is echt ongelooflijk. Echt ongelooflijk. Ik heb er echt geen woorden voor. Beschrijf, wat gebeurt er in die laatste 100 meter? Dat is toch te jaren maar die piloot terug die bocht komt als eerste. Ja, nee, ik wist als we hier als eerste door de bocht zouden komen dat we eigenlijk niet te kloppen zijn. Omdat onze sprinters gewoon... ja, we hebben dit jaar alle wedstrijden zo gewonnen eigenlijk in sprint. En ja, dat is echt ongelooflijk. De para-hutfietser uit Donkerbroek hoeft hem net meer in het oranje te hiersen. Want van Noah riet hij dik verzinnen in deze Rijnborgen trui. De trui die jet bij een wereldkampioen.